hier bij de voltigevereniging het Prinspaard. En we zijn aan het voltigeren. Oké, hoppakee. Netjes gedaan, meid. Super. En de vlag, kan je die ook? Nou, laat eens zien. Klopt het dat het jouw allereerste les is hier vandaag? Ja, het is echt mijn allereerste les hier. En hoe ging het net? Goed. Het was wel een heel groot paard. Kat was toch iets kleiner. Kat, daar ik op mijn vorige manege op. En hoe vond je het net? Was het ook spannend? Ik moest me niet spannend voelen, want dan voelt het paard en dan vindt hij het ook spannend. Dus ik moest gewoon relaxed blijven. En hoe doe je dat? Nou, je moet gewoon denken aan wat je moet doen en niet gewoon aan dit en dat. Je moet gewoon denken wat je moet doen. Mooi diep, hè? Meteen veren. Geen stap. Blijf bij je met je hakken. Is jullie sport populair? Ik moet zeggen dat het nog steeds een te onbekende sport is, zeker in het noorden. Het is in het zuiden wat populairder, maar het is nog steeds een van de onbekendere paardensporten. Dat maakt wel indruk. Ja, het klopt. Het is ook echt een showsport. En dan doe je de onderbenen een klein beetje meer naar achteren nog. En weet je nog wat je met je buik moest? Met je navel? Ja, dikke 10, dame. Nou is dat paard heel hoog. Ben je er wel eens afgevallen? Nee, nog nooit. Hoeveel jaar train jij al? Een jaartje of 15, 16 denk ik. En ik denk een jaar of 6 echt serieus en internationaal. Nou zitten er ook kinderen thuis te kijken en die denken misschien wel van... Goh, dat wil ik ook wel eens proberen. Maar ben je nooit bang? Ja, ik ben heel bang. Ik ben heel bang, dus eigenlijk ben ik absoluut ongeschikt voor deze sport. Maar ja, het is een soort van angst overwinnen elke training. Maar bang zijn, dat is toch helemaal niet leuk? Nou ja, het bang zijn niet, maar daarna het toch doen, dat is wel heel leuk. Je moet jezelf overwinnen. Ja, eigenlijk wel. Wij binnen aan het sorteren, de kleren die van de legere celcontainers komen, van boeten. Ja, van die mooie bakjes staan er alweer en her en der. Nou, en dat moeten wij dus sorteren. Voor de arme landen en voor de winkels en voor vluchtelingenwerk en dat soort spul. En wij selecteren dus alles op kwaliteit. Vies er wel eens iets heel geks dus? Oh, jawel. Knuffelbeesten, nul, bakstenen, restjes eten, nasi of bami, heb ik wel een keer in de hand. Ja, we vinden van alles tussen. Lekker voor in de koffiepauze. Gaat, nou, dat wordt net niet te wel. De maden die rennen er ook in aan. Dus, Glas, bakstenen, houtblokken. Laatst hebben we nog een dildo gewoon. Oh. Nou, en
Hier laatst heb ik nog kook en wiet. Oh, Hier heb ik nog. nou, dat is een gezellige dag, zeker. Jawel. En dan laatst nog wat morfine vond. Nou, zo gaat het een beetje. En heb je nog wat lol hier? Jawel, gewoon met Els. Ja? Jawel. Nou, dat is wat maken. Hoezo met Els? Nou, we kunnen het gewoon goed vinden. Aha. En zien jullie elkaar ook wel eens buiten het werk? Of? Nee, dat nog niet. Ik zit hier nog maar vanaf december. En je vindt het wel leuk hier dus? Jawel. Vooral dankzij Els? Nee, de mensen die me hierheen willen blijven. Jullie staan er ook gezellig bij. Nou, dan gaan we weer.